Toen moest nog de kerk onderzocht worden, zeiden ze. Meteen wisten mijn vrouw en ik dat ik daar nog een kwade kans liep, omdat de radio van Teelstra boven op het orgel stond. Ik deed erg opgeruimd en onderhield mij in de kerk met een der groenen die mij zijn psalmboekje liet zien, totdat ik boven geroepen werd. Daar stond Teelstra's radio. Ik kreeg de handboeien aan. Nou, wij vonden dus in een kluis die we moesten verplaatsen, vonden we die boeken. En ik dacht, ik lees dat even door. En toen trof ik daar dus die tekst in aan. Vervolgens had ik direct wel door dat het van belang was, dus ik ben hem over gaan typen. En we hebben contact gezocht met Saar Boerlage, de dochter in Amsterdam. En die bleek samen met haar broer nog foto's te hebben. Nou ja, uiteindelijk hebben we contact gezocht met de Friese pers. En die waren ook direct enthousiast begin dit jaar. En dat heeft geresulteerd in het boek. Nou, het is eigenlijk gewoon een beschrijving van de gebeurtenissen die hier in Raert gebeurd zijn tijdens de Tweede Wereldoorlog. En aan het eind, Boerlage wordt zelf opgepakt in december 1944 en zit dan een maand in de gevangenis en dat wordt ook beschreven. En dat is ook wel een indrukwekkend gedeelte. We troffen de tekst aan in een notulenboek, maar eigenlijk is het bijna een romantekst. En door de brieven die er achteraan komen van mevrouw Boerlage, krijg je het ook nog weer eens uit een andere hoek te zien. Wat voor invloed had het op een huishouden, wat voor effect had het. En dat is wat het zo bijzonder maakt. Ja, ik weet dat het boekje er is en ik vind het ook leuk zoals die foto hier staat. En ik denk ook dat het een heel interessant boek is. Maar ik heb het natuurlijk nog alleen maar stukjes, hoofdstukken wel gelezen, maar niet echt gelezen.